Welkom bij Vastgoed TV van op het salon van de mede-eigendom. En naast mij zit nu Mark van de Vijver van Open Syndic. En hij lanceert op dit salon, en precies op dit salon, een nieuw product. Heeft te maken met CRM. En ik dacht altijd CRM dat heeft te maken met big data, met sales en marketing. Dit gaat specifiek over mensen kennen in beheer van gebouwen, Mark. Ja, klopt. Dus CRM is Customer Relationship. Dus uw relaties met uw mede-eigenaars zo goed mogelijk opvolgen. Ja. Als een eigenaar een probleem heeft met, weet ik wat, een lek of de poort is stuk, dat u daar snel actie kan ondernemen, dat u het zeker niet vergeet. Ja. En in die software wordt dat allemaal opgeslagen. En wordt dat beheerd, wordt dat geëscaleerd naar het management, als dat nodig moet zijn. Als er bijvoorbeeld staat, binnen 2 dagen moeten we daar een actie hebben of moeten we een offerte hebben van een leverancier. Dat is de ene pot allemaal gekoppeld met opvolging. Vooral opvolging naar uw eigenaars toe. Hoe beter opvolging dat je maakt, hoe beter contact dat je met eigenaars hebt en hoe beter uw relatie er is. En hoe langer, hoe beter de synicus dat je speelt. Dus eigenlijk de post-it nootjes die kunnen weg. En vooral, denk ik ook, in een kantoor waar een paar medewerkers zijn, dat je met mensen kan informatie delen. Hè? Ja, ja, dat is het vooral. Want wat is nu het probleem? Ik heb een mailbox, een eigenaar die mailt naar mij, maar mijn collega die weet van niks. Ik antwoord, maar ja, en die stuurt dan een antwoord naar mijn collega die van niks weet, dus dat loopt in het honderd. Met dat systeem wordt alles gegroepeerd, worden heel de gesprekken samengevoegd, zodanig dat heel de firma altijd weet wat reilt en zijt binnen een gebouw, binnen een probleem, een taak, moeten wederkerige taken. Het probleem is, hier kan men samenwerken. Nu, een synicus van 1 persoon heeft dat probleem niet. Maar vanaf dat je 2 of 3 of meerdere mensen hebt, dan raak je in de problemen als je dat niet coördineert. Je hebt mij ook gezegd in het voorgesprek, er is heel veel vraag naar. Want uiteraard, jullie zijn al jaren in die branche, ja. Software voor Syndici. Klopt. Dus je hebt de vinger aan de pols. Ja, we zijn nu al 10 jaar dat we dus in die business zitten. En mij is opgevallen dat ik kan een onderscheid maken tussen synicussen en goeie synicussen. De goeie synicussen die beheren, die komen een goede communicatie naar hun eigenaars. Maar vandaag de dag zijn de eigenaars meer mondiger geworden en willen rapper resultaat hebben. En daarvoor hebben ze de nodige tools nodig. En vandaar dat we die Open CRM gelanceerd hebben. In het voorjaar hebben we ook elkaar gezien een paar keer over GDPR. Ja, klopt. Het zwaard van Damocles dat boven ons hoofd hing. Ja. Als je spreekt over CRM, dan gaat het over beheren van persoonsgegevens. Maar dat is voor jullie allemaal in orde. Ja, wij hebben daarvoor een partner, Microsoft. Dus Microsoft Dynamics 365, volledig GDPR compliant. Ook de Outlook 365 is volledig GDPR compliant. En onze software Open Syndic ook. Zodanig dat die gegevens volledig beschermd zijn. En eigenlijk aandachtspunten, op het moment dat je dus bepaalde lijsten trekt met gegevens, dat je opgepast zijn GDPR-gevoelige gegevens, legt dat niet zomaar te koop. Want als dat weg is, verdwijnt, moet u dat registreren dat er een lek is. Ook al is het op de printer blijven liggen, is verdwenen, registratie doen. Dat is heel belangrijk. Ik vat even kort voor u samen, dames en heren. Beheer is niet alleen boekhouding, beheer is niet alleen problemen herstellen, maar ook communicatie, weten wat er in een gebouw gebeurt, wat er reilt en zeilt. En dat is nog het belangrijkste eigenlijk. En dat is inderdaad het belangrijkste. En dat is ook de essentie van het bestaan van Vastgoed TV trouwens, Mark. Communicatie. Voilà. Dus blijf het volgen, dames en heren, op onze website en met Mark van de Vijver bij www.vastgoed-tv.be.